Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Welkom bij Access-Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Man en Pin verder gaan als één partij. En dat is een nieuwe stap in de politieke geschiedenis van Curaçao. In 2023 werd aangekondigd dat ze meer zouden samen gaan werken. In 2025 stonden Man en Pin gezamenlijk op één lijst. En ze vormen nu natuurlijk één fractie in het parlement. En in 2029 willen ze daadwerkelijk als één partij deelnemen aan de verkiezingen. Dat is afgelopen zaterdag bezegeld met een ondertekening. En toen is ook een gezamenlijk bestuur gekozen. Kenneth Gijsberta wordt voorzitter, Alvin Daal is vicevoorzitter, Joe Aplet is secretaris-generaal en Liduska Saintje-Caroli is de nieuwe penningmeester. En verder zijn er nog 6 commissarissen bij deze nieuwe partij die gaat heten Partido Man. Man overlijdt bij huis ex-partner. Een heel bijzonder, misschien wel bizar verhaal. Zaterdag in alle vroegte om 2 uur kreeg de politie een melding. Ze gingen toen een eenheid ging naar de Caya Butuela. En daar werd een man aangetroffen. Die is dodelijk gewond geraakt toen hij probeerde de woning van zijn ex-partner binnen te dringen. De man die is overleden omdat hij tijdens het inbreken in het huis van zijn ex-partner een snijwond ter hoogte van zijn pols kreeg en heel veel bloed heeft verloren. Er is een ambulance ingeschakeld, die was snel ter plaatse, maar voor de man kon geen hulp meer baten. Hij heeft dus geprobeerd binnen te dringen en zichzelf verwond. Hij werd aangetroffen naast een elektriciteitskast en toen de ambulance kwam, toen gaf hij eigenlijk al geen teken van leven meer. Het terrein van Kuregem wordt schoongemaakt. Dat heeft het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur gezegd. Zaterdag is begonnen met de schoonmaak van het terrein waar op 12 mei chemische producten zijn verbrand. De opslagplaats in Roy Santu aan de telecommunicatieweg bevatte allemaal chemische producten voor zwembadreiniging. Die brand kon niet snel geblust worden, bleef de hele nacht doorsmeulen en nu wordt alles schoongemaakt. Het wordt gedaan door een gespecialiseerd bedrijf dat is gespecialiseerd in de schoonmaak van chemisch afval. Nog steeds wordt aan bewoners gevraagd om zeker in het geval van als het hard waait de deuren dicht te houden. Herdenking 30 mei 1969. Zaterdag werd de opstand van 30 mei 1969 herdacht. Dat is een arbeidersstrijd die volgens de organisatoren nooit vergeten mag worden. Het thema van de herdenking dit jaar was: de strijd van gisteren is jouw recht van vandaag. Er werden kransen gelegd en er was een bijeenkomst, onder meer met de gouverneur van Curaçao, Maurits de Kort, minister-president Kilmar Pik-Pisas en verschillende parlementariërs. En ook was er een nieuw project waar ook de Extra een rol heeft gespeeld. Het gaat om een schoolkrant die is uitgegeven, is gedrukt door de Extra. Ook Lucenio Sambo namens onze krant was aanwezig. Hij werkte nauw samen met het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport om een kwalitatief hoogwaardige krant te realiseren, gemaakt door en voor jongeren. En deze eerste editie was ter ere van 30 mei 1969. Meteo waarschuwt voor Sahara-stof. Vanochtend is er een melding, een code geel, dat is een zogenaamde voorzorgsmelding afgegeven voor veel Sahara-stof. Dat kan belemmering van het zicht betekenen, maar ook allergie bij een persoon verergeren die daar allergisch voor is. En mensen kunnen ademhalingsproblemen krijgen. Daarvoor wordt gekeken om niet de straat op te gaan als het niet nodig is, als je daar gevoelig voor bent. Het is niet ongebruikelijk dat het Sahara-stof hier in onze aanwezigheid komt, maar nu is er sprake van meer Sahara-stof in de lucht dan gebruikelijk. 2 ongelukken met gewonden, dat gebeurde afgelopen weekend. Zaterdagochtend moest de politie naar de Kadouchi-straat. Er was een ongeluk gebeurd waarbij een bestuurder van een scooter met hoge snelheid tegen een voertuig van het politiekorps Curaçao reed. De man raakte gewond en moest met een ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. En ook is de weg een tijd afgesloten.
En ook afgelopen weekend bij de Dr. Amado Reumerweg was een verkeersongeluk na het niet verlenen van voorrang. Daarbij waren een Hyundai i10 en een Toyota betrokken. 1 persoon raakte gewond en de bestuurder van de Hyundai kwam ook bekneld te zitten in het voertuig. Daarom moest de brandweer worden ingeschakeld om het voertuig open te knippen en het slachtoffer te bevrijden. Politie Aruba slaat grote slag, dat heeft de politie laten weten. Er zijn 7 personen aangehouden en een grote hoeveelheid drugs in beslag genomen. Dat is gedaan door de afdeling georganiseerde criminaliteit. De arrestaties vonden vlak voor het weekend plaats en in de omgeving rond Rogers Beach werd een actie uitgevoerd waarbij de pakketten met drugs werden aangetroffen. In totaal werden 6 personen aangehouden, 5 mannen geboren op Aruba en 1 in Colombia. En op deze manier heeft de politie ook nog verschillende jetskis in beslag genomen. En is er een andere man aangehouden toen er later nog onderzoeken werden plaatsgevonden. Onder meer in een woning in de Cerro Colorado en in de Appelsina-straat. Ook daar werd drugs aangetroffen. Dus het is een grote actie geweest. En de afdeling die zich bezighoudt met georganiseerde criminaliteit op Aruba zegt dat ze de criminaliteit een grote slag hebben toegeslagen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Kan u niet ontgaan zijn, Curaçao speelde afgelopen zaterdag tegen Schotland en we begonnen goed, heel goed zelfs en het werd 1-0 na 17 minuten door een doelpunt van Tahith Chong. Toch ging Curaçao niet met een voorsprong de rust in, want dat kwam ook doordat Jurgen Locadia een rode kaart kreeg na een elleboogstoot. Het was nodig om de VAR in te schakelen om te bekijken of het rood was. Hij heeft rood gekregen. Schotland kwam daardoor weer meer in de wedstrijd, maakte 1-1 voor de rust en uiteindelijk eindigde de wedstrijd in 4-1. Begon dus heel goed, het einde was minder goed, maar Curaçao houdt vertrouwen op de verdere voorbereiding naar het WK. Dit weekend spelen ze op Curaçao tegen Aruba. En over de Blue Wave gesproken, we hebben 3 dagen feest gehad in de binnenstad. Van donderdag 28 mei tot en met zaterdag 30 mei was er namelijk het Blue Wave Festival. Stond allemaal in het teken van het nationale selectie. En er was een groot concert op zaterdag waar heel veel mensen naartoe gingen. Onder meer met Jayon, die vooral bekend is natuurlijk door zijn bijdrage aan de Blue Wave. En er waren heel veel andere artiesten die ook optraden. Tanja Cross, Dibo B, Dreno Korse. Er was voor ieder wat wils en daarmee laat Curaçao zien helemaal achter het team te staan. We gaan naar een persconferentie van staatssecretaris Erik van den Burg van Koninkrijksrelaties. Dat gaf hij afgelopen vrijdag. Daarbij ging het onder meer over de benoeming van de nieuwe gezaghebber van Saba. Dat is Joycelyn Levinstone. En opvallend was dat er bij de sollicitatieprocedure van het kleine eiland dat er in totaal 39 mensen hebben gesolliciteerd. Daarover stelde ik hem een vraag, maar ook over de overname van de handhaving van Celibon op Bonaire door de Nederlandse kabinet en de datum van de nieuwe Koninkrijksconferentie, of die al bekend is. Kijk even naar de paar vragen die ik de staatssecretaris stelde. Staatssecretaris, ik heb 2 korte vragen en een hele kleine opmerking.
De eerste korte vraag is, weet u al wanneer de Koninkrijksconferentie gaat plaatsvinden? Want in de Tweede Kamer noemde u rond Statia Day, begreep ik. Ja, dat klopt. Kijk, met Statia Day, wat natuurlijk sowieso elk jaar een belangrijke dag is, maar dit jaar natuurlijk vanwege 250 jaar nog belangrijker is, dan zijn alle deelnemers, of bijna alle deelnemers van de conferentie, zijn dan op Statia. En dat betekent dat het dan een voor de hand liggende dag is, als je toch al bij elkaar bent, om dan ook die conferentie te organiseren. En of het dan 14, 15, 17 of 18 wordt, dat moeten we allemaal nog gaan bekijken. Maar het ligt voor de hand om het dus rondom de 16e, niet op de 16e, maar rondom de 16e te doen. Oké, dat wordt nog duidelijk. Iets anders. Het kabinet neemt het gezag over de vuilstort van Celibon op Bonaire over. Is dat nou dat hebben wij deze week gehoord in de Tweede Kamer. Is dat nou een wenselijke ontwikkeling dat het kabinet zo'n relatief klein onderdeel het gezag van overneemt? Nee, wat er overgenomen wordt is de handhaving. Deze voorziening wordt tot een type, dit is wetgeving van Verkeer en Waterstaat, die ook gaat over de handhaving op afval. Er wordt hier een type 4 voorziening van gemaakt. En dat betekent dan dat het ministerie van Infrastructuur en Waterschap, INW, dan gaat over de handhaving. Dus die gaan zeg maar de inspecteurs sturen, die gaan controleren of het goed gaat. En dat is het onderdeel wat niet meer zit bij het openbaar lichaam. Verder blijft het openbaar lichaam geheel verantwoordelijk voor alles wat er speelt. Of het nou gaat om de inning van wat ik even noem afvalstoffenheffing, of het gaat om het ophalen van het afval en als het gaat om de verwerking. Het enige is dus dat het ministerie dit nu gaat controleren. En dat heeft natuurlijk te maken met de bijzondere situatie waar we op Celibon mee te maken hebben gehad. Maar verder wordt dus op geen enkele wijze de bevoegdheid van het openbaar lichaam aangetast. En dan heb ik nog één hele kleine opmerking. 39 sollicitanten voor de positie van gezaghebber van Saba. Is dat niet heel veel voor een eiland wat nauwelijks 2000 bewoners heeft? Dat is buitengewoon veel. U weet, ik zit natuurlijk op Binnenlandse Zaken. Dus ik zie ook wat er gebeurt bij burgemeestersbenoemingen in Nederland. En of het nou gaat om de kleinste gemeente in Nederland of de allergrootste. U weet, ik woon in Amsterdam. Ik ben betrokken geweest bij een aantal procedures in Amsterdam. We haalden nog niet eens de helft. Dus blijkbaar is het een erg populaire functie om op Saba te gaan werken. Want toen ik het getal 39 hoorde, dacht ik, wow. Daarna werd er ook een vraag gesteld door collega Mariano Heide over de situatie rond de voedselzekerheid. U weet wellicht, vorige week hadden we een interview met de beoogde voorzitter van de Raad van Toezicht van Cari Food Fund. De organisatie die zich bezig gaat houden met de ontwikkeling van landbouw op de eilanden. En daarover zei de secretaris het volgende. We hadden gisteren en eergisteren in Nederland debat. Eergisteren over Bonaire, Statia en Saba. Gisteren over Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En in beide was voedselzekerheid een van de belangrijkste thema's naast de landspakketten. Omdat het Nederlands parlement en ook het Nederlands kabinet voedselzekerheid niet alleen op Bonaire, Statia en Saba, maar ook op Curaçao, Aruba en Sint Maarten buitengewoon belangrijk vindt. Om een aantal redenen. Niet alleen omdat de geopolitieke situatie daarom vraagt. We hebben natuurlijk gezien wat het benedenwinst betekende als op 3 januari opeens de Amerikanen dingen deden richting Venezuela voor de connectiviteit. We zien bovenwinst natuurlijk sowieso al de connectiviteit een belangrijke rol zijn. Niet alleen in het kader van de kosten, maar ook bijvoorbeeld wat te doen in hurricane season en dingen die daarin spelen. Maar ook bijvoorbeeld als het gaat om de gezondheid. Vers voedsel is belangrijker, is beter dan ingeblikt of gefrituurd. Maar ook bijvoorbeeld als het gaat om de kosten, die natuurlijk ook enorm de pan uitreizen. En ook als het gaat om de verdieping van de economie. Dus vandaar dat wij 24 miljoen euro hebben uitgetrokken. En die 24 miljoen euro, die splitsen we in 2 delen. 6 miljoen, die gaat naar de ondersteuning van de 3 landen en de 3 openbaar lichamen. Dus iedereen krijgt daarin geld om zeg maar de structuren op te zetten als het gaat om voedselzekerheid. En 18 miljoen in een fonds wat bedoeld is om voedselproductie op de 6 in dit geval te ondersteunen.
Dat moet een revolverend fonds worden, waarbij je dus investeert en vervolgens ook weer geld daaruit terugkrijgt. Zoals bijvoorbeeld Credits, een revolverend fonds is, wat op Bonaire ook draait. Dat is een commercieel fonds. Dit is een fonds van de Rijksoverheid. We zijn nu bezig met het benoemen van de toezichtvoorzitter, de voorzitter van de Raad van Toezicht, en het vinden van een bestuurder. En dan uiteindelijk, zodra er een Raad van Toezicht is en een bestuur, kan er aan de gang gegaan worden met investeren in de voedselzekerheid. En dat kan dus in dit uitzonderlijke geval niet alleen op Bonaire, Statia en Saba, maar ook Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws. De eerste ronde in de presidentsverkiezingen voor Colombia is achter de rug en er zijn nu 2 kandidaten over. Abelardo de la Espriella, die heeft 44% van de stemmen gekregen en Ivan Cepeda 41%. De la Espriella is een rechtse kandidaat, Cepeda is een linkse kandidaat en dat belooft een hele spannende strijd te worden. Vooral de rechtse kandidaat, de la Espriella, die laat zich zien als een bijzonder persoon. Hij is een groot fan van Trump, hij is zanger, kledingondernemer. Hij noemt zich de tijger en hij liet weten dat als het nodig is, hij Colombia zijn leven zal geven. Zijn emotionele overwinningsspeech deed hij gekleed in een shirt van het Colombiaanse nationale elftal. En hij heeft ook aangegeven aan het leger om het verkiezingsproces te bewaken en in te grijpen wanneer nodig is. Het is een man die van actie heeft beloofd. Hij liet onder meer weten dat zodra hij aan de macht is, beginnen we met het bombarderen van de kampen van de narcoterroristen in zijn eigen land. En dat is vooral gericht tegen de drugshandelaren in zijn land. Zoals gezegd, 2 kandidaten zijn overgebleven. Op 21 juni is de tweede ronde. En dan wordt het spannend om te kijken wie de nieuwe president van Colombia wordt. Ons buureiland, buurland natuurlijk. Geen eiland, land, moet het goed zeggen. Wij zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Alle beste, tot ziens.